Het college van burgemeester en wethouders van de gemeente Dottendeel, ja, die had tenslotte een begroeting van 2024 om in de gemeente. En begin november stelde de gemeente de begroeting vast. Maar wethouder Romy Kemptaar hier is hier echt in de studio. Welkom, wethouder. Ja, je bent het wies met dit positieve resultaat. Hoe wies ben je met dit resultaat? Dat je een sluitende begroeting had van de gemeente Dottendeel? Nou, ik ben blij dat we nog... dat we het als Dottendeel nog droog houden. Als ik om me heen zie in de andere gemeentes, dan hebben ze het knap moeilijk. En we hebben volgend jaar hebben we een flinke oorskot. Maar als je naar die 2022 ziet, dan gaat het nog maar om 2,5 ton. En 2,5 ton is privé een hele prutte geld. Maar een paar extra cliënten in de jeugdzorg of in de WMO. En dan kan die 2,5 ton al voortwijzen. Dus ik ben heel blij dat we droog stenen. Maar voorzichtigheid geboden. Ja. Ja, maar jou zijn al 2022 weer al een beetje kriegel, hè? Want dan de gemeente, of het riekt al minder, toch? Ja, ik kan gewoon zien dat 2024, 26, 27, dat de oorskatten weer omrennen. Ja. En voor ons is 2027 dan het leegste hier. Wist hij in 2026 nog correct heger dan 27. Maar ja, ik ben net grutsk op het resultaat. Ik ben grutsk op dat wat we dwang kennen en alsnog boven water staan blijven. Eigenlijk moet zeggen, je bent een blierd. Ja. Kun je zo beter zeggen dan? Jawel. Maar wat ik zei, voorzichtigheid geboden. Maar ik ben net blij omdat er een oorskot is. Ik ben blij dat er nog een oorskot is. Ondanks dat we wel investeringen doen. In de Iepenberen Romte bijvoorbeeld. Achterstallig onderhoud bij de wegen. Maar ook het project van Waarden. Met de nieuwe squallen die er komen maat. En de investeringen in ons kapitaalgoederen. Ja. Wegen, tegelpaan. Dat zit al hier nou in de begroting. En dan alsnog jeugdzorg. Ja, daar zit wel een beetje een knip eigenlijk in. Dat zij de taken die je op jeugdzorg en WMO hast. Ja. Weer voor een heel groot wettelijke taken. Die moeten je ook gewoon uitvoeren. Dat is gewoon verplicht. Dat zei de regering zei van Dottendeel, dit one. Zo? Nou ja, net helemaal. Er zit wel iets van beleid rondin. Ja. Maar net een hele prutte. Dus als de kosten stijgen of er komen meer cliënten, daar kan je al net op sturen. Toen kan de gemeente net zeggen van nou, dan helpen we ze van als zoveel cliënten maar net meer. De investeringen die het nou in de begroting zetten van bijvoorbeeld project van Waarden, maar ook de Iepenberen Romte, extra investeringen hebben dingen vanuit de algemene reserve in kunst en cultuur, aanjaagfonds cultuur, laaggeletterdheid. We hadden een project bij Dokwerk, waarbij we meestal een baan onbieren kennen. Dus daar is extra geld heen gegaan. Dus er binnen hele prutte investeringen. Binnen er wel dingen. Alleen ik hoor je nou net alleen nog op een loftrompet te blazen. Want we hadden echt de nieuwe organisatie. We weten dat er echt nog wel dingen binnen de organisatie die voor verbetering vatbaar zijn. Ja. En de binnenafdelingen, we hebben het meestal nog lang op antwoord zitten wachten. Ik merk ook dat mensen wel eens wat gefrustreerd zijn door het. We hadden echt extra investeringen voor die ambtelijke organisatie. Voor onze organisatie om dat op een rit te krijgen. Want het moet wel een boodschap wijzen vanuit het college van B&W naar die mensen. Het is voor het college echt wel een doorn in het oog dat die mensen lang zitten maar te wachten. En die verbetering die komt ook en daar is rekening mee gehouden. Ja. Maar dat is dus echt op lange termijn natuurlijk, die verbetering. Net heel. Nee. Net heel, zo snel mogelijk. Zo snel mogelijk. En daar is begin van dit jaar in maart er al extra geld voor aan. Ja. En die troontwikkeling, die moet eigenlijk in 24 en 26 maar die nog rennen. Maar dat maakt wel uiterlijk zo'n 20 maar daar gewoon de puntjes volledig op is staan. Maar als nog juist van hoe de mensen op afdelingen daar lopen en hoe ze eigenlijk makkelijk bij het college en bij de directie binnenstappen van nou, of we dit nog wat oors doen of dat wat oors. Maar dat moet gewoon nog wat fijnslijpen worden. Nou, daar ben we mee bezig. Daar is ook rekening mee gehouden financieel. En wel een van de belangrijke taken. Want de burger mij wel verwacht dat ze zo snel mogelijk weer ombellen worden. Ja, want er zijn eigenlijk inwoners natuurlijk van de gemeente Dottendeel. Ze hebben eigenlijk belastingen en maar op alles. En ja, ze willen natuurlijk ook een beetje, ja. Daar ben ik gewoon mee. Ik ben geen noemers. Zo. Nee, zeker niet. Maar daarom ben we juist naar je eigen organisatie betakking. Dat we zijn een lidsorganisatie, benaderbaar. Meestal kan makkelijk binnenrennen. Ja. We merken dat ze bij ons als burgemeester en wethouders echt makkelijk binnenrennen op het moment dat er problemen binnen. Ja, je had er meer zorg op. Zo. Die zitten er tegenop. Ja.
En daarom is Grutter net verkeerd. Maar wie haar bewust de keuze van dat bestuurlijk behapbare nou. Ja. Maar je zijn al de buffer, die is ongeveer 2,5 ton. Nee. Het begrotingsoverschot is ongeveer voor 2024 2,5 miljoen. Oké, 2,5 miljoen. Van dit jaar, het lopende jaar, schatten we dat we uitkomen over de 3 miljoen. Dat ben we dus echt nodig voor die toekomstige investeringen. We moeten er echt niet om verbinden dat er een hele prut onzekerheid is bij het Rijk. We weten net wat op ons aankomt qua kwattingen of extra taken werd geen geld bezet. Nee. En als je dan ziet dat zit je 2027, dan is er nog een oerskort van 2,5 ton. En wat ik krijg in jou zei, ten opzichte van de hele begrutting, is dat samen voort. Want dan hast je tot 72 miljoen. Op die 72 miljoen is die 2,5 ton, die kan makkelijk voortwijzen. En nou ja, dat blijft gewoon echt vanuit de colleges een lobby naar het Rijk dat er wel gewoon extra geld bij maakt. Want op een lange duur, als je ziet dat er steeds meer ouderen komen, steeds meer mensen gebruik maken van de WMO, dan is die situatie onhoudbaar. Jo, maar dit nou ook even in het perspectief zien van de economische situatie waar we nou in zitten. Ja, weinig mensen in de bijstand. Ja. Er hoort maar dit te gebeuren. En dan stiert de gemeente verharig meer uitdagingen onderlaten. Ja. En wat gaan we dan doen? Want dan komen we echt net meer uit. Nee, maar dan wil de gemeente dus in principe de belastingen net omheen halen, hè? Inflatiecorrectie. Maar dat is maar 2,2%. Oké, maar wat is nou inflatie, Cameron? Inflatiecorrectie. Dat alle kosten hoger worden. Ik bedoel, de leren bij de gemeente kon ook omheen. Dat we een bedrijf bellen om iets om de hierenbieren werken te verbeteren. En dan krijgen we ook een hogere offerte dan wat we kregen. En nou ja, ik denk dat een prutte meisje wel morgen had dat de inflatie eigenlijk, bijvoorbeeld bij de prijzen in de winkel, dat die aardig hoger lijkt dan die 2,2%. Ja. Dus wie ben ik als college wel blij dat we dat nog binnen die 2,2% horen. Ja, en dit is ook een teken naar de bewende staf van wie houden rekening met hem. Zo maakt het ook weer bezien. Toch? Nou ja, wie hoeft geen rekening met hun te houden? We zitten daar voor hun. Ja. Wie binnen de inwoner. Ja, ook. Ja, want wie hadden als college het ultieme functioneringsgesprek 1 keer in een 4 jaar hier. En dat zijn de verkiezingen. Ja. Wie zitten daar namens die burger. Ja. Want wie ben zelf ook burger. Wie ben zelf ook inwoner. Ja, maar als je het potje maar naar legerrijtje, zo bedoel ik dat. Nee, want dus, dan krijg paniekvoetbal en dan krijg je hele grote verhezingen in één keer. Daarom dus continuïteit, stabiliteit, dat is gewoon voor een gemeente belangrijk. Meestal moet weten dat ze er altijd qua huishoudelijke hulp en wij hem overzieningen te plakken kennen. Ja. En dat de gemeente net uit de bocht vliegt. En als het nog zo is dat uw spaarpad op 12 miljoen uitkomt, werd die in 2018 nog dreigde negatief te worden. Ja. Dan ben ik wel heel blij hoe we dit dingen hebben. Nou, sure. En eigenlijk een hele mooie afsluiting. Blij dat we het zo dingen hebben. Stel voor dat, je wilt het nog een beetje nalezen. We kennen dat, die begrutting. Want er staat er wel te lezen. Ja, we hadden sinds dit jaar hebben we de begrutting ook in een app. En op de website van de gemeente, daar kennen de mensen de link naar de begrutting vinden. En daar staat het gewoon keurig uitsplitst van wat komt er binnen en wat gaat eruit. En waar wordt het toen uit, jongen. En nou ja, wat we nou zien met de begrutting die het voorleidt, dan ben het al je investeringen waar dus in direct wat on had. Ja, dan te manier weten we meer op. Alle dagen een beetje. Alle dagen een beetje. Kemperna, tegen dank ga je je west binnen. En een soort succes nog bij alles natuurlijk. Nou, wat er nog te komen keert. Nou, dank u wel. Nog een dag.